Hallo en welkom bij een nieuwe aflevering van de Estelon Academy. In deze video ga ik je een aantal handige tips en tricks geven over hoe je om kunt gaan met krimpgevoelige tapijten. Stel je voor, je hebt een tapijt en ondertapijt geïnstalleerd met behulp van de dubbelstick methode. Wat wil zeggen dubbelzijdig verlijmen. Maar na verloop van tijd merk je dat het tapijt begint te krimpen. Wat nu? In deze video leg ik je uit waarom dit soms gebeurt en hoe je dit kunt voorkomen. Bij het installeren van tapijt kom je soms tapijten tegen die meer dan gemiddeld krimpen. Duurdere tapijten die sowieso wat extra aandacht nodig hebben. Zoals bijvoorbeeld wol van hoge kwaliteit. Wanneer je deze tapijten op de normale manier installeert, kunnen er problemen optreden. Deze speciale tapijten vragen namelijk extra aandacht tijdens de installatie. In de praktijk werkt de normale werkwijze voor ongeveer 80% van alle tapijten die je installeert. Het is dus maar bij die resterende 20% waar je iets anders te werk moet gaan om problemen te voorkomen. Zorg er dus voor dat je weet wanneer je die extra aandachtmodus moet aanzetten. Bijvoorbeeld wanneer je een wollen vlakgeweven tapijt gaat verlijmen op ondertapijt met de dubbelstick methode. Dit is echt een mooie manier om het tapijt te installeren en resulteert in een sterk en mooi eindresultaat. In de meeste gevallen kun je deze installatiemethode in 1 arbeidsgang uitvoeren zonder problemen. Maar als je dit wollen vlak geweven tapijt gaat installeren, moet je dus extra aandacht besteden aan het geheel om problemen te voorkomen. Krimp en aftekening zijn namelijk veel voorkomende problemen bij dit type installatie. Maar beide kunnen dus worden voorkomen met wat extra aandacht. Ik geef je graag deze 5 tips mee. Tip 1. Aangezien elke oneffenheid zichtbaar is in dit type tapijt, moet je extra aandacht besteden aan de basisvloer. Zorg er dus voor dat deze volledig vlak is voordat je het ondertapijt gaat installeren. Tip 2. Let erop dat je de verlijmde ondervloer voldoende laat drogen, zodat deze in staat is om de eventuele krimp van het tapijt goed op te kunnen vangen. Vergelijk het met het acclimatiseren van de verschillende producten. Daar hou je rekening mee qua werktijd. Als je dat ook doet met de droogtijd, kun je dat ook goed inplannen en verhoog je zo de kwaliteit van de installatie. En, zeker zo belangrijk, voorkomt het later problemen. Tip 3. Wanneer je het tapijt verlijmt, wals of wrijf dan in de breedterichting van het tapijt om te voorkomen dat je tapijt in de lengterichting uitrekt. Want daar zit namelijk de meeste werking in. Tip 4. Snijd de breedte van het tapijt direct op maat, maar kort de lengte alleen in. Snijd de lengte van het tapijt pas op maat nadat het heeft kunnen krimpen. Tip 5. Zorg ervoor dat het tapijt voldoende droog is voordat de ruimte in gebruik genomen wordt. Indrukken zullen permanent opdrogen in de lijm en ondervloer wanneer je te vroeg een belasting op de vloer plaatst. Geef dus vooraf aan wanneer de klant de ruimte in mag komen, want anders denkt de klant dat de ruimte betreden mag worden zodra jij weg bent. Dus blijf alert en schakel op tijd over naar de extra aandachtmodus wanneer dat nodig is. Heb je nog vragen? Aarzel dan niet om contact met ons op te nemen. We helpen je graag verder via e-mail, onze website of telefonisch.